ben ik me net aan het bedenken. En we hadden het net in de auto erover, hè Frank? Bergen, hè? Bergen aan zee. Toch? En dan zien we in Nieuwbergen. Maar er is ook nog een bergen in Geen idee. Noorwegen, toch? Oh ja, Bergen. Kijk. En volgens mij is dat, als ik goed opgelet heb vroeger op school, een Noorse vlag. En boven de voordeur staat Hjem. En ik gok, daar durf ik wel een fles wien op te zetten, dat Hjem toes betekent in het Noors. Misschien heb ik het wel helemaal mis, maar de familie van Helvoort. Klinkt niet echt Noors. Ze hebben wel een tweehund. Goedemiddag, niet schrikken. Nee, jawel. Bent u mevrouw van Helvoort? Ja? Hallo, ik ben Bas Ik van der ben Zwaan. Van het programma Ongeweeg van de L1, kent u het? Nee? Maakt niet uit. Jem. Betekent dat toevallig thuis in het Noors? Ja, ik ben ook een Noorse. Heel goed. Ja, hoe heet u eigenlijk dan? Aina. Is dat de achternaam of de voornaam? Nee, dat is de voornaam. Aina? Ja, Oh, die heb ik nog nooit gehoord. En Nee? dat is echt een Noorse naam. ja, Scandinavisch. En dit heeft u er niet voor niks opgeschilderd, hè? Nee, die heb ik opgeplakt voor niks. Oh, het is een plak. Oh ja, plak. is Oh een ja, nu plak, zie ik het. Had u dat op afstand gezien of zo? Ja, wij kwamen hier langs en we zagen Jem Oh, wat leuk. en we zagen de Noorse vlag. Vlag, ja, ja. Ja, het is een wimpel, hè? Ja, ja, daarom. Kijk, een vlag mag ik niet de hele jaar open. Of de hele dag. Dat moet, na zonsondergang moet die naar beneden in Noorwegen. Die mag niet zo blijven hangen. Echt waar? Ja, hier laat ze de vlag maar hangen, maar dat mag niet. Oh, dus u leeft toch nog wel een beetje volgens de Noorse Ja, ik heb een principes? kleinzoon hier en die ben ik nu wel een Noors leren. Echt waar? Ja, ja. Hoe oud is die? 16. 16? Ja. Ja, dat kan. Kleinzoon van 16 kan ook, hè. Kunt u hem er eens bij halen? Zou die dat leuk vinden? Ik weet De kleinzoon van 16. Hij heet ook Odin. Odin? Ja, Odin. Wil je even komen? Ze willen hem zien. Hey. Terug. Maar hij zet toch niet weg. Dat moet toch wel een goddelijke kleinzoon zijn dan, hè? Als je Odin heet. Hey Odin! Een goddelijke... Hi, Bas van L1 Oké. TV. Jij kent dat wel? Ja. Ja? Oh. Ja, ken je dat? Ja. Ken je toevallig het programma ook? Programma. Onderweg? Ja. Cool, en jij bent 16? Ja. Oh, leuk. Altijd leuk om te horen dat jongeren het programma ook kennen. Maar oma woont hier. Ja. Waar woon jij? Ik woon ook in Bergen, ja. En Nou, we gaan van de winter naar Noorwegen. Hij voor de tweede keer. En, maar nu weer een beetje beter kunnen praten. Hij was er in de zomer en ja, dan kan hij niet zo goed met de familie praten. Dus nu zijn we aan het oefenen voor de wintervakantie. cool. Ja, Wilde je het zelf ook heel graag? Ja, ik vind Noorwegen wel echt prachtig. Maar ook de taal. Ja, trouwens ook wel mooi, ja. Ja, dat is wel... zie op ons. Waar hoe laat dag? Ja, ik kan nog niet zo heel goed, maar ik kan het wel verstaan. Wat zei u nou? Ik zeg wel wat hij vandaag geleerd heeft. Maar hij zei, ik kan het beter verstaan dan wat zeggen. Nee, maar ik snap dat heel goed, Odin. Dat je nu, terwijl er een camera bij staat, niet in de fout wil gaan. Ik snap dat heel Maar je goed. moet even komen kijken hoe die stond van de zomer. Oh, Is dat niet cool? is dat een fjord? Ja. Ja. Is dat toevallig die ene... Hardangerfjord bedoel je? Is dat Nee? die hele bekende plek waar heel veel mensen staan om foto's te maken? Ja. Waar je toch een beetje moet uitkijken dat je niet naar beneden Ja, hij valt, hè? vertelde net dat hij bijna viel. En ik zei, kijk nog beter uit. Maar hij was dan op het randje gestaan. En dan is het een beetje zwakke grond. Dat is wel een mooie foto. Nu ken ik de Deense dog, maar is dat een Noorse dog? Nee, dat is een Afrikaan. Oh, een Afrikaan. Ja, die hebben we ook.
Dat is een Rhodesian Rhodesian Ridgeback. Oh, ja. Ik ken ze van naam. Ik ben er nog nooit in tegengekomen. Ja, hij is heel mooi, maar hij is heel waaks. Hij is heel waaks, ja. Ja. Hij vindt jullie ook heel raar natuurlijk. Nee, maar hij vindt het natuurlijk bedreigend. Zullen we weer even een klein stukje naar buiten dan? In verband met het... Oh, wie is dat? Dat is mijn man. Ik ben met een Nederlander getrouwd. Marco. Of is dat de kunstenaar? Ja, dat is een kunstenaar, ja. Hij is... we hebben elkaar in Spanje geleerd kennen. Oh, en dan zat zeker zo'n kunstenaar die portretten maakte. Ja. Waar is hij nu? Boven. Hij denkt, ik ben er niet. Hij is bij de KBO en hij is altijd heel bezig. Hij is secretaris en hij is altijd bezig met heel goed. Ja. Wanneer was je... Je gaat nu voor de tweede keer naar Noorwegen, Ja. Odin. Trouwens, wat een coole naam is dat, zeg. Ja. Ben je er blij mee of juist niet? Ja. Hij heeft nog een Wel coolere leuk. naam, naar mijn broer, Ja, Arwe. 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 Ja. Je spreekt het ook echt al op zijn Noors uit. Doe nog één keer. Arwe. En is dat... je hebt nog een coole... Heet je Odin Arwe? Odin Arwe van Helvoort. Ja, we moeten... Frank, ga maar vast naar buiten. Ja, want de hond, de Rhodesian Ridgeback, is iets te prominent aanwezig. Wat vind jij, Odin? Kom er gezellig bij. Wat vind jij nou de grootste charme van Noorwegen? Ja, toch wel de fjorden en ja, de bergen. Het natuurgeweld. Ja, het is echt wel... Ja, als je bijvoorbeeld naar Nederland kijkt, daar is heel weinig natuur. Maar in Noorwegen heb je echt overvloed aan natuur. Overweldigend. Ja, het is echt geweldig. Nu ben ik nog nooit in zo'n fjord geweest. Ja, ik ben nooit verder gekomen dan Denemarken. Oh, maar dat is wel heel anders. Ja, weet ik. Het is niet echt Scandinavisch. Nee. Oh, dat de Denen het niet horen. Maar word je daar dan ook heel klein als je daar bij zo'n fjord staat? Ja, als je dan zeg maar, onderaan staat, dan is het echt... Zeg maar, ja, dan kijk je naar boven en dan voel je je echt zeg maar, heel erg klein. Ja. Zou je er kunnen wonen? Ja, ik zou echt heel graag in Noorwegen willen wonen, ja. Hij wil daar naartoe. Zo zeg je, oma is hier naartoe gekomen en dan gaat de kleinzoon terug. Dan zit ik hier. Ja. Ja, dat is ook niet zo fijn. Ja, maar waarom bent u hier naartoe Ja, door gekomen? mijn man natuurlijk. Wij hebben elkaar op vakantie ontmoet. In Spanje? Ja, Ja. 50 jaar geleden. 50 jaar geleden? Ja, ja. Waar was dat in Spanje? Bij, wat heet dat nou? Bovenop in Spanje, ik weet niet meer. In de buurt van Barcelona? Ja, ergens? nou iets hoger. Oké. Ja, ja. En hoe ging dat dan? Nou, wij waren in tent en hij lag naast de tent. Zodoende. En toen kreeg ik een brief terug, kom je op vakantie? En toen dacht ik, Nederland op vakantie, dat is toch geen land voor vakantie? Zo plat. Ben ik toch gegaan en sinds daar ben ik gebleven eigenlijk. Oh, dus u woont hier al heel lang? Jij woont er heel lang. Ja. En altijd hier in Nieuwbergen? Nee joh, wij hebben overal gewoond. Amsterdam eigenlijk het meest. En in Bergens of Limburg, ik zei, als je met pensioen gaat, wil ik naar Limburg wonen. Voor dat is de mooiste provincie van Nederland. Dat zei uw man? Nee, dat zei ik. Ja, en toen zijn we hier verhuisd. Kijk, toen hebben wij iets verderop gewoond. We hadden allemaal dieren en zo. Maar toen wordt het een beetje te veel. Hè? Je wordt wat ouder. En toen hebben we kleiner gaan wonen. Dus nu zitten we in Bergen. En dat bevalt goed? Bergen is een prima plek om te wonen. Ja. Ja. Het is een mooie natuur hoor. Hier, Wat zeggen ze nou in Noorwegen als u zegt van ik woon ook in Bergen? Nou, ik zou je vertellen, ik kreeg pensioen uit Noorwegen. En in Noorwegen hebben ze ook een berg. Ja, daarom vraag ik het ook. Ja, en toen hebben ze maanden mijn pensioen in Bergen opgestuurd. In Noorwegen. Ik dacht, ik moet toch geld hebben? En toen is de verkeerde berg dus. Bleek dat ze in Noorwegen terecht was in plaats van Bergen. Uw pensioen Ja. kwam op de verkeerde plek terecht? Ja. Dat was niet zo handig. Maar dat is geregeld hoor. Oh, dat is, ja? Ja, dat is gelukkig wel. Het is geregeld, maar was dat nog lastig om die... Nou ja, heen en weer met de Belastingdienst en met de pensioensfonden en allemaal dingen. Maar ja, dat kan gebeuren. Ja, zoals ze bij de Belastingdienst zeggen van we kunnen het niet leuker maken en ook niet makkelijker. Nee. Nee. Maar het is goed gekomen?
helemaal goed gekomen. Wat mist u het meeste aan Noorwegen? Nou, mijn familie natuurlijk minst. Ja, en daarna de ruimte. Dus als ik wandel, ga ik liefst in het regen. Dan lopen niet zoveel mensen buiten. En dan is het lekker rustig, lekker fijn. Dus als u lekker aan het wandelen bent en u zich helemaal alleen waant in de natuur, dan voelt u zich het dichtste bij Noorwegen. Ja. Wordt het, nu bent u al heel lang weg uit Noorwegen, hè? Uit uw vaderland. Naarmate je ouder wordt, hè, zoals u dat zelf net ook zei, hè, wordt het gemis dan groter? Ja? En ook de taal wordt moeilijker. Je begint, kijk, ik heb een hele tijd dan Nederlands gedroomd, gedacht. En ineens word je ouder en je gaat eigenlijk een beetje terug van de Noorse. En ik merk nu heel vaak dat ik ook begin zo automatisch Noors te praten. En dat ik kon aardig Nederlands praten, maar dat ik nu met woorden zit waar ik denk en dan Noors praat. Dus ja, dat is lastig. Ik ga een beetje terug in de tijd eigenlijk. Denkt u, is het nog... Hij wordt zwaar voor hem. Ja, maar dat is een vak, hè? Denkt u dat u nog ooit eens teruggaat of naar Noorwegen? Nee, kijk, de afstand is toch zo groot. Het is leuk met vakantie, maar in 50 jaar ontwikkel ik een land en een taal zich heel erg. Ik heb ook vertaalwerk gedaan naar Noors toe. En toen had ik ook iets van, wat is dat nu? Wat voor woorden gebruiken ze nu? De taal en de land verandert. Odin, wat is jouw oma? Is het een leuke oma? Ja. Waarom is het een leuke oma? Ja, dat Noors natuurlijk. Dat klinkt alsof je alleen haar gebruikt om de taal te leren. Ja, het is natuurlijk heel erg lief. Ja? Ja, zoals Noren, ja, die zijn wel lief, hè. Noorden zijn over het algemeen. Weet je, die zijn ook recht door zee. Ze zou ook niet zeggen dat ze je aardig vindt als ze je niet aardig vindt.